Op de 1500 meter bij de mannen is het nog erg spannend. Simon Kuipers kan gerust zijn. Hij staat eerst in het klassement en mag naar de WK afstanden. Voor alle andere Nederlanders geldt vandaag, de snelste twee, die gaan naar het WK. Jorn Nijenhuis opent voor de Nederlanders. Hij rijdt 1.46.76. Een prima tijd. Maar of het genoeg is om zijn mislukte seizoen te redden, we zullen het zo zien. Dan Sven Kramer tegen Danny Morrison. Kramer opent razendsnel, een sprintersopening. Maar kan hij dit tempo volhouden? Heeft die 23.6 hem te veel kracht gekost? Kan zomaar. Blijft een mens van vlees en bloed. Dan heeft hij toch een keer zijn hand overspeeld. Misschien. Maar het is ook een vechter. Het is ook een vechter. Morrison is zo gegrepen voor hem vandaag. Daar gaat hij niet weer van winnen. Waar record, 1.45.19. Blijft staan, 1.45.52 Morrison en Kramer, 1.45.87. Dan Mark Tuiter tegen Shawny Davis. En nu blijven schaatsen beide mannen. Tuiter heeft een voorsprong van 3/4 seconden op het schema van Kramer. Zal de rit gaan verliezen van Davis. Maar moet proberen mee te gaan nog in die bocht. Om de limiet te halen. Davis rijdt weg van Tuiter. Wordt het een baanrecord? Het was 1.45.19. En het blijft dat. 1.46.10 van Tuiter. Jongen, jongen, die laat het dicht in de laatste ronde. In de laatste rit rijdt Simon Kuipers in de binnenbaan tegen Erben Wennemars. Oh, Wennemars, dat wordt nu helemaal een lastig verhaal. De zenuwen nemen een loopje met hem. Dat is Kuipers. In 1670 had Tuiter hier nog met een rondje van 27-2. Oef, mannen. Ze rijden veel op elkaar nu. Ik zie het somber in voor Wennemars. Ook Kuipers staat geparkeerd hoor. En ik zie het somber in voor de kans op de World Cup voor Kuipers. Want als Davis 150 punten pakt, zou Kuipers er toch ook meer dan 60 nodig hebben. Dan moet hij toch bij de beste 5 komen, Kuipers. En de vijfde tijd nu is Mark Tuiter met 1.46.10. Nee. Davis kan lopen over water. Want Davis troeft alle Nederlanders af en wint de wereldbeker op de 1500 meter. Mark Tuiter wordt vijfde en plaatst zich voor de WK net als Sven Kramer. En dat betekent dat Erben Wennemars weer een WK mist. Ja, dat baal ik van. Hij aan het begin van het jaar een wereldrecord. En nu mag ik niet eens deelnemen aan het WK 1500 meter. En daar heb ik toch gewoon heel jaar voor getraind. Dat is gewoon heel erg jammer. Wennemars dus niet naar Nagano. Maar wie mogen er dan wel van bondscoach Wopke de Vecht? Op de 3 kilometer was Renate Groenewald al zeker van deelname. Na vandaag mogen ook wereldkampioene Paulien van Deutekom en Irene Wüst mee naar Nagano. Op de 500 meter bij de vrouwen kan ook Marianne Timmer haar koffers pakken. Annette Gerritsen mocht dat al na afgelopen week in Insel. Bij de mannen zet Jan Smeekers een goede stap met een mooie tijd van 35-31. Als morgen er niet 2 man sneller zijn, dan mag Smeekers naar Japan. De winnaars komen vandaag niet uit Nederland. Op de 500 meter bij de mannen wint Jeremy Waterspoon zijn 8e World Cup wedstrijd. En wat gaat hij dan makkelijk naar 34-83 en dat is precies 100ste sneller dan Kato. En daarmee pakt de Canadees ook de World Cup. Jenny Wolf heeft die titel al binnen. Dus Wolf gaat weer winnen. Maar wordt het een baanrecord? Nee, 37-89. En dat is al de 11e zege voor Wolf. Martina Sablikova is opnieuw de snelste vrouw op de 3 kilometer. Want hier pakt ze de winst. 4-0-3-75. En die wint daarmee ook de wereldbeker. Maar onze felicitaties gaan uit naar deze vrouw. Claudia Pechstein is vandaag 36 jaar geworden.